voor onze tuin poepen. Hondenpoep kun je niet mee bemesten. Nee. Hoe is het hier? Rustig. Mooi hè? Lekker weertje. Oh, kijk, kippen. Ja, ook. Ik zie dat het 9:15 is. Volgens mij klopt dat niet. Nee, die staat stil. De batterij is leeg. Waar bent u mee bezig, als ik vragen mag? Ik ben een watergootje aan het maken voor regenwater op te vangen voor de broeikas. En dat is heel verstandig. Ja, daar zal ergens water vandaan moeten halen. Hè? Ja, en dan is het nog gratis ook. Als het regent wel, ja. Als het regent wel. Nou, had u dat maar eerder gedaan, dan had u heel veel water gehad Nou, al. maar daar heb ik allemaal al verbruikt dus. Oké. En hoeveel opvang hebt u? Ik heb twee keer 1000 liter. Oh ja, dat zijn die, hoe heet die dingen ook alweer eens? Loopjeboxen. Kijk. En die tik je ergens voor een habbekrats op de kop? Die heb ik en, van het werk me gekregen. Oké. En wat is allemaal van u qua tuin? Nou, dit is van mijn vrouw, dat mag ik in gebruik lenen vanaf die planken tot aan het hoekje van de dinges. En dat is fruit? Dat zijn fruitboompjes. En achter u staan ook 2 fruitboompjes. Wat voor fruit heeft u allemaal? Ik heb appelen, peren en pruimpjes. En bramen. En bessen. Blauwe bessen, zwarte bessen. Kruisbessen. Eet u alles zelf op? Dat kan ik niet. We eten wel alles, maar er wordt ook veel weggegeven. En dat bent u en uw vrouw? Ik heb mijn vrouw, ja, oké, ik zit meestal alleen in de tuin dus. En de kinderen helpen me af 1 of 2 keer in het jaar even mee alles in orde te maken. Oké. Maar uw vrouw is niet zo van de tuin dan? Niet echt, nee. Jammer. Die heeft geen groene vingers? Nee, qua mensen wel, maar niet voor de planten. Dat moeten we even uitleggen. Ja, Die is goed. dus ik ga heel goed met mensen om. Ja. Oké. En wat doet ze dan? Die zit in de operatiekamer in Heerlen. In de polyklinische operatiekamer. Oh, dus die stelt mensen gerust voordat ze onder zeil gaan. Zo ongeveer, ja. En u bent... De zoon. U bent een van die types die 1 keer per jaar dan komt helpen, of 2 keer. Ja, zoiets ja. En toevallig is vandaag die dag. Ja. Nou, ik kwam gewoon even uithelpen, maar het is al bijna klaar. Dus, Ik huur bij ook veel meer een Limburgse tongval als bij pap. dat zou goed kennen, ja. Wie komt het? Geen idee. Hij is hier geboren, ik in Brabant. Oké. En waar in Brabant stond uw wiegje? Nou, mijn wiegje stond op een schip. Op de Esperanto. De Hoop. Mijn ouders waren schippers. Dat lijkt me een hele aparte gewaarwording om eigenlijk altijd Ja, onderweg van te schip zijn. naar landbouwer, hè. Dan kan je zien hoe raar de wereld loopt. Maar water is nog steeds belangrijk voor u. Anders was Absoluut. u niet met dat gootje bezig. Absoluut, ja. En hoeveel tijd van uw jeugd heeft u doorgebracht op het schip? Tot mijn 15e en toen nog eens een keer van mijn 17e tot mijn 24e ongeveer. En toen ben ik aan de wal terechtgekomen. En van uw 17e tot uw 24e? Ik heb van alles gedaan. Ja? Van dakdekken tot... ik heb eigenlijk 25 ambachten gehad en 24 ongelukken. Ja, zo maar eens zeggen. Maar toch bent u handig, kennelijk. Ja, daarvoor word ik heel vaak gevraagd en gebruikt. Gebruikt. Ja. Zolang het maar niet misbruikt is. hè? Nee, absoluut niet. Dat leg ik ook aan mezelf. En is pap inderdaad een handige? Ja, ja. Ja? Ja, ja. Die kan veel maken. Ja, is oog, dat heb ik ook zelf gemaakt. Daar heb je toch eer van je werk? Absoluut, daarom ben ik ook hier.
ik kan me ook voorstellen dat als je, want u bent dan, nou ja, deels opgegroeid op een schip, dat je als schipper ook handig moet zijn wel. Ja, je moet als er alles iets doen. ja, Ja, ja. dus u zag dat met al van jongs af aan van hoe dat ging Ja, en hoe dat moest. ja meestal wel, ja. Heeft u een leuke jeugd gehad? Zo doen, ik kan vinden wel, ja. Ik ben tevreden geweest. Want, nou ja, vriendjes en vriendinnetjes, het We lijkt me hebben het nooit lastig. gehad. Nee, want je bent toch altijd op pad? Ja, we hadden wel vrienden, maar die zag je 1 keer in de maand of om de 14 dagen. Of als je in het weekend eens een keer niks te doen had, dan gingen ze opzoeken. Heeft u nooit het gevoel gehad dan dat u wat gemist heeft vroeger? Nee, niet echt. Nee. Ja, je weet niet beter. Had u nog broers of zussen? Ja, we zijn met 9 kinderen. Wow! Wat 3 tweelingen. Wauw! Bent u zelf ook onderdeel van Nee, het ik ben niet? de laatste enkeling. De laatste enkeling? Ja. Was, Na mij komen 3 tweelingen. boah, Er waren met 9 kinderen. dat is toch wel heel uitzonderlijk. Nee. Heeft u toevallig ook een tweeling nog? Nee. Nee? Nee. Ik heb wel 2 dochters en een zoon. Oké. Ja. Woonden ze nog allemaal een beetje... Ja, jij woont in de buurt, denk ik, hè? Ik woon op mijn bij papa en mam thuis. Dat ben moeten verhuizen. Dat Katsbek verkocht is geworden. Wat is verkocht geworden? Katsbek, de menage hier in Zusteren. Oh. Naast Netkar. En dat was... Mijn thuis, Oh. daar heb ik 20 jaar gewoond. Dat moet dan toch ook wel met Pien en het hert zien geweest, of niet? Ja. Ik ga ook niet gaan naar Netkar toe om te werken. Maar ja, ik moet er naartoe. Geen werk bij Netkar. Ja, als derde. Niet voor Netkar. Ingehuurd, gedetacheerd. Ja, zoiets ja. Ja. Dat is wel... Want die manege moest toch weg vanwege de uitbreiding van Netkar. Je hebt de ganse lap grond gekocht. Ja, en dat bos moest al weg. Dat is de weg. Dat is al weg, zien we net Dat langs is gedeeltelijk. gereden. God, dat lijkt me wel heel dubbel dan. Ja. Maar ja, om te leven moest ze ook werken, althans een beetje geld verdienen. Ja, Moet ik vragen wie je altijd geen ziet? ik werd in mei werd ik 50. 50. Hoe is dat om je zoon van bijna 50 weer een huis te krijgen? Ja, Even wennen. Zoals allemaal. Ja. Ja, een beetje wennen. Even een beetje privé weer inleveren. Hè. Privacy Ja, is wat minder, maar ja, oké. maar... Je zet je kinderen niet op straat. Nee. En het is verrekkers moeilijk op dit moment. Een woning te krijgen. Woning Ja. krijgen. Heel moeilijk. God, dat lijkt me echt... ja, ik zou bijna een 3-letter woord gebruiken, maar... Ja, ik maak er 6 van. Kloten. met een en erachter zien dat er Ja. inderdaad 6 jaar. Ja. maar... Oh, en wanneer wordt het voor ook duidelijk dat... Heb je ook toch nog tegen kinderen verzetten? Of... Nee. Dat was voldongen feit en wie lang had je toen tijd? 2 maanden. 15 januari moest ik trouwen en ik kreeg het 15 november kreeg ik het te horen. Dat verkocht werd. En hoe lang zit je nou weer bij Papa Man Toes? Vanaf januari. Inmiddels een beetje gewend. Ja. Maar het liep me wel heel lastig. Mijn pap zei ook van, hè, de levert een beetje privacy Ja, in. ja. Dat doet je dan allemaal. Denk je dat er op korte termijn zich een alternatief aandient? Qua... Ik hoop het. Wilt je dan huren? Wilt je kopen? Huren. Huren. Dus dat ik met 50 binnen niks gekocht kreeg. Verschrikkelijk hè, de woningmarkt op dit Ja, moment. schandalig. En vandaag ziet je gelukkig vrij. Ik heb de ganse weg vrij gehad. Oké. Lekker. Dus Hoi.
Had je ook bewust even vrij genomen? Ik ga je eerst vrij vragen, ja. Toen zei de baas van, we gaan de ganse week toe. Klaar. Oké. Ja. Omdat er ergens een oorlog uitbrook gelukkig, of niet? Nee, gewoon voor de carnaval. Oké. Oh. En de chiptekorten hebben ze natuurlijk ook nog, hè? Ja, we net kan die boeren geen auto's meer. Er komen op onderdelen van Oekraïne. En die komen al net. Wat leven we soms in een gekke wereld, hè? Ja, ik zou het niet weten. Volgt u het niet? Jawel. We kunnen er toch niks aan doen. Wij kleine mensen kunnen daar helemaal niks aan doen. En dat is het ergste. En er wordt meestal niet aan de kleine mensen geluisterd.